Selena keek omlaag naar haar staart. Ze begon te huilen en schreeuwde: papa! Toen draaide ze zich om en kroop naar het water. Kopje onder ging ze. Maar haar staart sleepte nog op de oever achter haar aan. En de baljuw zag hoe hij snel groter werd. Er klonk een raar geluid en er barstte stekels uit de huid. Bij elke plop kwam er een weerhaak bij. Al gauw zag haar mooie, gladde zeemeerminnenstaart eruit als een lelijke, vrattige larve, als een kronkelend waterinsect. Selena dook onder en de afschuwelijke staart verdween uit het zicht. Even was het stil. Toen werd haar bovenlichaam weer zichtbaar. Maar wat gebeurde er met haar? Haar mooie gezicht sloeg groen uit en zwol geweldig op. Een monsterlijke kop had de plaats ingenomen van haar knappe prinsessenhoofdje. Haar gouden haren waren veranderd in groene, slijmerige slierten. Zie je mij? Wie ben ik? Hoor je mij? Jou ken ik, blijf niet staan, laat je gaan.